Vrijdag met veel bombardie gepresenteerd, zaterdag alweer teruggetrokken. En vandaag opnieuw gepresenteerd als Koningslied. Bij gebrek aan alternatieven. En dat is jammer, want die alternatieven waren wel degelijk beschikbaar. Henny Huisman, pak van mijn hart dat jij je gemeld hebt, want dan komt het toch nog goed met het Koningslied. Ja, er was een moment dat ik dacht van, wat moet er gebeuren? En toen denk ik, ik klim in de pen. Dat is niet eens geklommen, de pen aangeraakt en wat dingetjes veranderd in het... Ja, 23 jaar geleden geschreven liedje Met z'n allen. Heb jij wist dat John Eubank dyslectisch waren? Zeker, maar het is wat regenwind kan zijn. Ja. Ja. Erg ook wel, hè, voor hem. Nou, het is natuurlijk wel heel sneu. Ja, ik vind het ook. Hij doet het ook zelf. Ja, ik weet niet of je dat zelf doet. Het enige wat hij zelf doet is zich nu terugtrekken. Als je ziet wat ze over mij schrijven. Ik bedoel, sinds ik dus gezegd heb dat met z'n allen... Ja, laat hij zijn paarden wippen en ik dacht dat hij al lang al dood was. Maar daar moet je niks van aantrekken. Dat hoort nou eenmaal bij bekend zijn. En er zijn een paar gekken die dat doen. Dat is heel vervelend. Maar John Eubank, man, kom op. Gewoon, hup. Jij hebt een tekst geschreven op Met z'n allen. Nou, daar heb je, ik heb het ook even gelezen, daar heb je denk ik 3 dagen aan gezeten. Ja, 3 minuten, moet ik zeggen. Nu dus Nederland die een feestje geeft. Binnenkort zijn we aan u. Nederland kan nooit een feestje geven, hè? Jawel. Het is grammaticaal niet... Grammaticaal klopt er geen. Nederland is een land. Het is een land, maar... geen feestje geven. Nee, Nederlander is het eigenlijk. Ja, dus de Nederlanders. Dan ga je alweer, dan krijgen we datzelfde gedoe, hè? Nee, dan liep het niet. En ik had namelijk ook oranje... Dan liep het niet, dat zei Eubank ook. Ja, maar oranje bitter bijvoorbeeld moet knallen, maar dat knalt helemaal niet. Dat kan ook niet knallen. Nee, maar ik had limonade, dat knalt ook niet. Het is eigenlijk champagne. Dus de vrije... Je moet ook van de fout eigenlijk. Het is... Eén groot ratje toe, kan ik je melden. Maar het is wel een meezinger. Daar stond u dan vanmorgen. Het was al spannend, maar toch ook fijn. Want op deze dag in het voorjaar kan er maar één de koning zijn. Ga je gang. Iedereen moet even wennen, maar we gaan er helemaal voor. En daarom zingen wij nu samen als één oranje koor. Met z'n allen, met z'n allen, met z'n allen zingen wij van harte gefeliciteerd. Met z'n allen, met z'n allen, laat oranje bitter nu maar knallen. Met z'n allen, met z'n allen. Oké, okay, Henny, stop maar, stop maar. We hebben te horen gekregen dat het hem niet geworden is, helaas. Is dat hem niet geworden? Het is hem niet geworden. Ach. We moeten het zonder Henny Huisman doen met het Koningslied. Wat verdorie zeg. Nou, dan moet ik toch gewoon tv kijken. Dan ga ik gewoon voor de buis zitten. Ik gun ze even goed het allerbeste. Oh, ik had er graag bij geweest, zeg. Ja. Nou ja. Jammer. En dan zeggen we tegen Akka, onze koning, dat is een geweldige vent. Wat een geweldige vent. En dan zou ik zeggen, dames en heren, everybody.